Het EK staat op het punt om te beginnen. Gans Europa is gefocust op het vertrouwde voetbalspelke. Gans Europa op één man na. Frits van der Wens, want uitgerekend op dit moment komt de man, de slubbe jong, daar kunnen we wensen aan met een gans nieuw voetbalspelke. Ja Frits, en de grote vraag is dan natuurlijk, wie ziet dat nu voetbalspelke eruit hè? Ik heb het hier op de grond liggen als maquette. En het is eigenlijk een toevoeging. Ik verander niks aan het voetballen. Het blijft nog altijd voetballen, maar in een andere vorm. En als we dan concreter waren, wie ziet die andere vorm eruit? In het rond. Het voetbalspel wordt dan in het rond gespeeld. En dat gaan we dan boete doen. En dat is een primeur. Ja, en waarom keus Frits voor ronde vormen, Frits? Ja, ik hou van leuke dingen en als de lui het oppakken, in dit geval is het ook voor deze vereniging die het uitgeprobeerd heeft tijdens de training heel leuk bevallen. En die hadden al meteen gezegd van hij wil even een toernooi opspelen. En dat gaat dan ook vrijdag 22 juni plaatsvinden. Ja, maar we hebben over een rond veld. Vertel eens, ja, hoe groot is het veld? Wie veel spelers? Ja, afhankelijk van de breedte van het voetbalveld, maar in dit geval hebben we een diameter van 40 meter. Hoe dan 4 veldspelers en 1 keeper. Dus we hebben daar 1 bij staan dan gebruikelijk in de zaal gebeurd. Voor de jeugd zelfs nog een 7e. En daar hebben we ik heb daar het spelregels aan toegevoegd. Ja. Maar 40 meter, ik begreep het, is voor lui voetballers, want die hoeven net zo wie te rennen hè? Nou ja, dan zou ze dat ook in de zaal moeten zeggen. Maar in de zaal spelen ze maar 2 keer 25 minuten. En dat zal heel snel mooi zijn. En boete spelen ze nog altijd 2 keer 45 minuten. Het is maar het is veel intenser. De snelheid is groter, de spel is korter. Maar vergeet het niet, het is toch een grote oppervlakte. Ja. Tijdens de training is dat ook gebleken zo. Oké. Ja. Een veld van 40 meter doorsnee. En wat gaat er nog meer gebeuren? Nou, we hebben de regels aangepast. Het is onbeperkt wisselen, geen boetespeel. De vrije trappen en het intrappen moet binnen 4 seconden gebeuren. De spelers maken met 4 aanvallen, maar met 4 verdedigen. Dus er blijft altijd iemand in het achterveld. Hey Frits, maar dan denk ik aan Ahoy vroeger jaren 80, de tijd van Gilbert eigenlijk, Gerard Hoene. Ja, wat doen we op tv hoor. Er wordt ook altijd een verdediger, daar mocht niet terug. En de aanval hij altijd overtal. Dat klopt. Met name Gilbert Hegelen, die hebben ze net genoemd. Daar hebben we nog regelmatig contact mee. Die was heel enthousiast. Die heeft toen in de Ahoy samen met de namen die ze al genoemd hebben ze gespeeld. En die was heel enthousiast. En die ziet dat zo wel eens een leuk concept zien, ook voor binnen. En dat gaan we uitproberen. Als het boete slaagt, de familie een pilot. De anderen zien dan wel enthousiast, maar ik wil het zelf waarnemen nu tijdens dat toernooi. En als dat maar gelukt, dan denk ik dan niet langer van om het toch naar binnen te brengen. En dan met name misschien ook nog wel leuk in Maastricht in het MEC om te beginnen. En dan later naar de Ahoy en naar de RAI. De wedstrijd Noets, hè? Ja. Wat wordt de reden, Frits, om met zo'n nieuw spel uit de kast te komen? Nou ja, het is zo, de bestaande club die had wat problemen met leden. En ik had het bestuur die gezegd van je moet het creatiefs doen, je moet de aandacht vestigen op je. Ik heb een leuk idee, probeer het en zo. En als het opgepakt wordt, en dan gaan we je daarbij helpen. En tijdens de training bleek dat de volwassen voetballers het heel leuk vonden, heel enthousiast waren. Ze hebben me meteen gebeld en gezegd van we willen toch hier een toernooi op doen. En ze hebben me al mijn medewerking hebben zij in deze. Frits zit vrij voor dat veld en ik voorzie toch enkele problemen. Die als voetbalkenner moet dat meteen kunnen zien. Ja, ik denk aan een grensrechter dat wat rondjes loopt en wat hartstikke dol moet worden. Ja, maar dat hebben we anders opgelost, of dat heb ik anders opgelost. Er lopen 2 scheidsrechters, die lopen in de lengte van de doelen. Geen grensrechters meer? Geen grensrechters. Dus ook de scheidsrechters hebben de opdracht om de uitbal of de eventueel achterbal bij het doelgebied vast te stellen. Inderdaad, want hoekschoppen, dat gebeurt in een hoek. En bij een rond veld, daar ken ik geen hoekschoppen meer. Nee, ik noem het dan cirkelschop. Ja. En daar zien ook plekken voor voorzien met een vlaggetje, zoals de Zuus op het veld. Dus ook dat is geen probleem. Dus geen inworpen meer, geen hoekschoppen? Nee, intrappen, binnen de 4 seconden moeten ze dus de vrije trap genomen hebben. Er zit dan eens de vaart achter. Het moet snel, spectaculair zien en veel doelpunten vallen. Zelfs bij een kopdoelpunt wordt voor 2 geteld. Ja.
En ja, we hopen dan ook dat dat ook zo gedragen wordt. Ik bedoel, de enthousiasme op de training wordt groot. Ik hoop dat de toernooispelers straks, de teams, het straks ook oppakken. En dat deze organisatie een geslaagd toernooi mag hebben voor die avond. Ik ben ook een beetje aan het denken aan de treinknecht. Ja, normaal hebben die gemakkelijk gewoon zo'n recht lientje trekken, maar zo'n cirkel maken, dat moet toch niet op maandagmorgen gebeuren, want dan... Nou, ik ben er straks zelf bij, als het drijfvelden weer uitgezet, maar er is een paal in het midden. Ja. De trekt ze lijn en de liet het een keer rond gewoon en dat is klaar. Ja, dus voor degene die lijnen trekken is het geen probleem, dat heb ik al vernomen. Dus, daar hebben ze aan alles gedacht dus. Ik laat niks aan de toeval over. Maar het is natuurlijk zo, de grote uitvinders, die heette Frits. Hè? Ik denk aan Frits Philips, aan Frits van der Waans, dat pas in dat rieken. Ja, ik vind het wel een groot compliment. Ik vind mezelf geen uitvinder, ik ben een bedenker. Ja. En als me dat lukt, en dat is met meer dingen zo, dan heb ik er ook voldoening aan. Ja, Frits, maar wat hoor nu die... Ja, wat wil ze dan nu eigenlijk met bereiken niet met dat gevelken hier? Nou, loer naar de games en naar de kinderspeel. Elke dag wordt het nieuws bedacht. Ja. En voetballen is met name toch een volkssport. En laten we dan nog iets aan toevoegen. Ik verander het voetballen niet. Ik voeg iets toe. En als het opgepakt wordt en het kind straks binnen en buiten gespeeld worden. Ja, dan hebben we toch straks, het is wel leuk als ze over 50 jaar zeggen, wie heeft dat uit bedacht? Fretske uit mijn streekje, ja. Maar de staat de voetbalwereld bekend als star, ja, laten we zeggen, zo flexibel als een eikenbalk. Meneer Blattler, ik neem aan dat hij toch wel commentaar heeft gegeven, Frits. Ja, laat het voetballen maar zo zien zo wie het nu is. Ik vind het ook leuk om het zo te zien. Maar als dit iets toevoegt, zoals veldsporten, dan is dat leuk metgenomen. Ik heb met name de jeugd die daar al van op de hoogte is gehoord dat ze dat heel leuk vinden. En dat huurt ook in deze tijd tot de mogelijkheden. Die moesten ze ook creëren. Maar dat hebben ze nog geen boze brieven of telefoontjes gekregen van meneer Blattler? Nee, nog niet. Maar hij mag reageren, dat zonder meer. Ik zal hem zeer zeker op de hoogte brengen als het geslaagd is. Ik hoop dat het slaagt. In de eerste plaats voor de organisatie en uiteraard ook voor mijn eigen idee. Frits, maar dat tijdstip om dat dan ook midden in zo'n EK te doen, is dat een groot tijdstip of niet? Nou, dat is niet aan mij geweest. Het is de organisatie. Ja, maar de Belgen doen niet mee aan de WK, dus we hebben daar iets. Ja. Daar heb ik mee te doen gehad. En die avond, dan ligt het eraan of Nederland als eerste of als tweede eindigt. Want anders heb ik kans dat ik het wedstrijdje moet opnemen. Kijk, en daar heeft Oefener weer gedacht, hè? Ja, maar ik had geen keuze over de dag. Dat is een traditie die zie op de vrijdagavond houden. Wanneer zei ze van, yes, nu heb ik een geweldig gevulde bier. Nou, ik zal wel met spanning zitten te kijken naar dat toernooi. Ja, daar komen toch wel mensen uit nieuwsgierigheid kijken. Zowel uit Nederland als uit België. Zelfs de burgemeester van Larnaken, Marino Keulen gaat komen. Het hele schepencollege. Dus er is heel veel aandacht aan besteed. Dus de snapt natuurlijk wel, als ik straks stond te loeren, dat ik met spanning loer wie het verloop is. Dus dat is meer spanning voor het nieuwe voetbal dan voor dat EK dadelijk? Of... Het gaat samen op. Ja, samen. Maar ik kan het snel loslaten, dus ik hoop dat dit mag slagen. Zeer zeker voor de organisatie. En ja, uiteraard als mijn idee daar goed opgepakt wordt, dan is dat alleen maar leuk. Want dan gaan ze het jaarlijks doen. En wie weet, misschien straks bij Diekenstein.